Een simpel vraagje. Wat is de naam van deze straat? Hoorstraat. Hoorstraat. Het is de Goorstraat. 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 Hoor. C-H-O-O-R. Wat? Hoorstraat. Fout. De straatnaam moet worden uitgesproken als Koorstraat. Dit is een van de feitjes die je te weten komt via de nieuwe Delftse straatnamen-app. Nou, met de app kun je heel mooi door de stad lopen. En als je op een plek loopt waar je van denkt, hier wil ik meer van weten, dan klik je op de knop en dan kun je heel mooi van die straat opvragen van waar komt die naam vandaan. We staan hier om de hoek bij vrouw Juttenland. En dat is bijna letterlijk genoemd naar het land van vrouw Jutten. En daar ligt de straat Rietveld en dat verwijst ook naar de vroege rietvelden die daar lagen. Delft is de eerste stad ter wereld met een eigen straatnamen-app. Ik ben verrast hoe positief alle reacties zijn. Mensen die zeggen wat leuk, dit had eerder moeten zijn. Mensen die het iedereen aanraden, dus ik zie het op Twitter, op Facebook voorbij komen. We hebben hem nu alleen in het Nederlands gemaakt, voor de Nederlandse toeristen en voor de inwoners zelf. Maar de volgende stap is inderdaad om te kijken of we hem niet in het Engels kunnen vertalen. En als je je afvraagt, waarom is het nou Koorstraat en niet Goorstraat? Nou, oorspronkelijk was het zelfs de Koestraat. Maar dat verhaspelde, want aan het eind van de straat staat het ronde gedeelte, oftewel het koor van de kerk. Dus dan is men waarschijnlijk van Koestraat Koorstraat gaan maken. Naar het Latijn chorus of het Engels chorus. Dus het is de Koorstraat geworden. Koorstraat, I see. Koorstraat. Koorstraat is easy, hè? Oh, nou, wij zeggen in Delft gewoon Goorstraat, hoor. Het zou best kunnen dat het Koorstraat is.